Ja, ik moet je zeggen, Walter, want er waren er al wat andere snel gemaakt. Deze vond ik zelf... Ja, en ik moet je zeggen, in Friesland denk ik dat ze heel erg gaan voor de doela's. Die zijn daar echt heel heet namelijk. Maar ja, dat kan allemaal, weet je wel, als jullie allemaal optreden daar, hè, sterren zingen op het ijs. Dan wordt het weer één groot feest, hè? Dan wordt het één groot feest. Even een stukje dan nog van de doela's. Het Giertoon, dol de sterrentocht. Hier een groot feest, waar hier dat door tocht. We reden zoekt het vet, 20 graden troost. Weer beginnen hoorn, wat hebben we de toast. Van jou het, les niets, van Driels, les licht. Even het refreintje dan nog. En er zijn er zoveel, welke eigenlijk ook nog wel cool is in het echt Fries, is die van de doela's. Op naar jou het, begin van het kruisje. Meestal los de bonken, niet alle jaar roepen. Maar je ziet al een Friesland poppen. Let je hem gaan, Friesen, Friesen, let je hem gaan. Doe net zitten, Steven, Friesen, je maat steen.